Hallo iedereen, ik heb een pakket gekregen vanochtend. En dat is van een bestelling dat ik gedaan heb. Met de flairactie voor €15 was dat. Dat je Yves Rocher producten kost kopen. Maar aan een veel mindere prijs natuurlijk. Dus ik ga nu tonen. Zo ziet de verpakking al eruit. Ik ga eens kijken. Hier is dus de bestelling dat ik gemaakt heb. Ik ga als eerste de nagellak Rose Azalée tonen. Dus dat was maar voor €15 dat ik dat pakketje eigenlijk gehad heb. Veel minder natuurlijk dan de prijs dat je betaalt in Yves Rocher zelf. Dus dat is een lakje van Yves Rocher, dus Azalée. Noem het. Roze. Mooi voor nu ook nog. Hou ik wel van die roze lakjes. Ik heb er een hele stash van. Ik heb een Hydra 24 uur gelcrème ook erbij gekregen. En dus die hydrateert en herstelt de huid intensief. Brengt de frisse, lichte formule 's ochtends en 's avonds aan op het hele gezicht. De formule is onder dermatologisch toezicht getest. Dus dat is wel interessant voor een keer te testen ook natuurlijk, voor mijn blog. Ik ben er wel heel curieus naartoe. Next one. Heb ik een oogpotlood. De Crayon Couleur Vegetal. En dat is normaal gezien in Noir. 01 Noir Ébène. Daar ben ik heel curieus ook achter. Ik heb dan ook een oogpotlood en dat is Blue Paradis. Zoals je ziet is het een mooi blauw kleurtje. Dus daar ben ik ook heel curieus achter, omdat ik eigenlijk niet zoveel blauwe oogpotloden heb. En dan heb ik nog een micellaire reinigingslotion. Waaruit ik die weggeef aan jullie. Want ik heb al zo een, maar dan een veel grotere verpakking. Dus daarmee, als jullie dus nu kijken naar deze video, het is gewoon een simpele winactie dat ik er gewoon bij doe. Dus je moet gewoon deze video liken, een lieve reactie onder de comments schrijven en natuurlijk abonneren op mijn YouTube kanaal. Dus ik zou zeggen veel succes voor dit te winnen. En ga ik dit nu afsluiten. Als jullie deze video leuk vonden, geef dan een duimpje omhoog. Abonneer maar op mijn YouTube kanaal, het is gratis. En volg mij maar op mijn social media. Dus ik zou zeggen, veel succes met de winactie van dit product. En tot de volgende keer zou ik zeggen. Dag!